De Maasstad Luuk, hoofdstad van de Waalse provincie Luuk, telt 200.000 inwoners en met de voorsteden zoals Seraing, Flémal en Herstal erbij een leefomgeving voor 600.000 mensen. De rijke tijd dat Luuk centrum was van de mijnbouw en de staalindustrie, is voorbij. Economische problemen later hebben de stad hard geraakt. Veel Limburgers kennen Luuk nauwelijks. Historisch gezien is dat raar eigenlijk. Het is maar een kwartiertje rijden vanaf de Limburgse grens. Maar we crossen misschien lever om de in de ogen van veel mensen grauwe, wat verloederde multiculturele stad heer. In de middeleeuwen was dat wel anders. Luuk was voor ons het centrum van de macht. Hij woonde onze bisschop, de prinsbisschop. Die het in alle parochies tussen Den Bosch en Luxemburg voor het zeggen had. Wies de oprichting in 1559 van het bisdom Gemünd hoort zo'n beetje alle katholieke Limburgers te dansen door de piepen van het Luukse episcopaat. Dit is het hert van Luuk, de Place Saint-Lambert. Hier stond de Sint-Lambertus-kathedraal. Maar ja, je ziet het zelf, die is verdwenen in de Franse Revolutie tot de grond afgebroken. Hier tegenover woonde de prins-bisschop César van Hoensbroek, geboren in Oost-Maarland, dus eigenlijk ook een Limburger. En die hebben ze weggejaagd en ze hebben vlak voor zijn neus een prachtige kathedraal afgebroken. Zo stond de Sint-Lambertus-kathedraal erbij voor 1794. De revolutionairen hebben het eigenlijk compleet gerecycled. Marmer, natuur en baksteen, holtere belk gingen in andere gebouwen. Lood en koper is met de duizenden kilo's ingezatten voor de oorlogsvoering van het Franse leger. Een van de belangrijkste middeleeuwse bedevaartsplaatsen van ons regio door de Filistijnen. En hier zien we op een verhuurging wat lichtkoepels, wat glaasplaten, niet gans hufteproef, omdat er volop geskateboard wordt hier in Luuk, in het centrum. En dat is een soort belangrijke plek, eigenlijk een grote betonnen plaat over het hele hert van Luuk. En daaronder zitten de archeologische resten. En er is een paar jaar geleden een museum gebouwd, ja, en daar kennen we in natuurlijk. Via trappen en stellages een prachtig donker ondergronds doolhof. Dit archeoforum hier in Luuk onder de Place Saint-Lambert met vitrines vol met archeologische vondsten van vele eeuwen. En hier zien we op de plaats beland die voor de Lukeneren natuurlijk het belangrijkste is. Maar eigenlijk ook voor de Limburgers. Dit bindt Limburg met Luuk. Want hier stonden we bij de resten van een Romeinse villa. En hij zou Lambertus gewoond hebben. Hij is wellicht ook wel vermoord in 700, ze denken 706, begraven. Hij is een eerste kerkscheuver hier gebouwd en later de grote kathedraal. Dit is de connectie, de allereerste, tussen Luuk en Limburg. De Romeinse villa van Lambertus, geboren in Maastricht, vermoord in Luuk. De verering van martelaar Lambertus zorgde ervoor dat niet Maastricht, maar Luuk een belangrijke bisschopstad wordt. En het was precies hij, 750 jaar geleden, dat een kerkelijk feest wordt geboren dat in veel Limburgse plaatsen nu nog altijd gevierd wordt. Zo'n 250, 300 Limburgse schutters, ook schutters uit Belgisch Limburg, hebben zich de afgelopen weken opgegeven om hier mee naar Luuk te komen om 750 jaar sacramentsprocessie mee te maken. Hier ergens in de stad, de Jacobskerk op Place Saint-Jacques. Ik weet niet precies wat het is, ik kom op met een deur. Alle schutterieën in Limburg doen maar mee met sacramentsprocessies. En niemand weet meer hoe komt je het vanaf, wat betekent het. En het is dit jaar precies die 750 jaar geleden, dus het is een beetje een herbronning hier in Luuk. Bijvoorbeeld zo'n kerk, wat heel veel mensen in Limburg niet weten, dat er heel veel banden zijn, bijvoorbeeld met Weert. Hier staan ramen in van de Van Hornes, uit het land van Horne, uit Weert. Ja. Uit Wittem, achter een altaar, uit Wittem. Dus
We vinden hier in Luik heel veel historie van Limburg, maar dat weten we kans niet eens meer. Die sacramentsprocessie, dat is zo'n cultureel fenomeen, cultuurhistorisch, los van het religieuze, de brons in Zuid-Limburg. En dat komt hier allemaal uit Luik. Hij die vrouw die verschijning niet gaat, hij we geen pauze gehad, die in Luik dat bekeken hij, wordt dat via helemaal vergeten geweest. Ja, maar eigenlijk hier in Luik is het zo'n beetje vergeten. Hè? Wie lang geleden is die processie geweest? 50 jaar geleden, wordt het voor de laatste keer. En hoe komen we dan op Limburg? Ja. Toen zag de bisschop dat zo schoon, dan doen we wel een klein processie. En dat is een beetje uit de hand gelopen. De Limburgse schutters arriveren in de prachtige Sint-Jacques-kerk, gebouwd in het jaar 2015, waar ze ontvangen werden door onder meer de dijken en natuurlijk de bisschop. Ik ben zeer tevreden dat de schutters van Nederland hier aangekomen zijn voor die gelegenheid om samen te vieren. Voor ons is dat een getuigenis van vriendschap tussen beide culturen, beide talen, beide landen. En dus het is een heel mooi voorbeeld ook van solidariteit en van interesse voor onze initiatief. En was er een jubileum nu geweest en een feest vandaag geweest zonder de Nederlandse schutters? Ja, maar dat zou niet zo mooi zijn geweest. Hè? Nee? Absoluut. Ja. Dus eigenlijk hebben zij een beetje geduwd? Ja, die hebben geduwd opdat het mooi zou zijn en een zekere plechtigheid zou hebben. En ook opdat het internationaal ook zou zijn. Dat is zeer goed voor mij, dat is zeer belangrijk, vind ik. Op Sacramentsdag treedt de parochie naar buiten, in processie de boer op. En centraal de hostie, het lichaam van Christus, hert van de Eucharistieviering, een van de 7 sacramenten binnen de katholieke kerk. Voor de bron van het feest moeten we terug naar Juliana van Cornillon. Juliana was dus kloosterling en ze kreeg een visioen, een repetitief visioen. Ze zag de maan en een stuk ontbrak aan de maan. En ze spreekte daarover met haar geestelijke vader, maar wat betekent dat? En ze kwamen tot het antwoord, dat betekent dat er een feest ontbreekt. En zij had zo in het hart dat de Eucharistie zo belangrijk was, dat ze dan met het antwoord kwam, wat die visioen betekent, is dat men een feest nodig heeft die de mooiheid, de schoonheid van de Eucharistie ook benadrukt. Het bisdom was toen veel groter en de verantwoordelijken voor een stuk bisdom heten archidiaconen. Dat waren dus belangrijke priesters. Een aartsdiaconaat, ja. Ja, een aartsdiaconaat. En een van hen kwam uit Frankrijk en heeft het tot paus geraakt, werd Urbanus IV. En toen hij paus werd, jaren later, wist hij allemaal uiteraard wat er in Luik gebeurt. Hij zei, we gaan daar een universele feest van maken. Na de ontvangst in de Jacobskerk stonden voor de schutters uit Limburg rondleidingen en een bezoek aan de schatkamer op het programma. De Eucharistie die de katholieken elke zondag vieren, waar Christus zich aanwezig maakt onder de vorm van brood en wijn, maar hij geeft zich eigenlijk als voedsel. Dat iets, de hostie. De hostie, ja. dat iets eigenlijk dat de proximiteit, de naderheid van God betekent. We geloven in een God die dicht bij de mensen komt. Een God die ons eigenlijk concreet wil voeden met zijn liefde. Ja. En door dat ook via een processie te vieren, is dat ook een teken dat die God niet alleen maar binnen de kerken blijft, maar dat die op straat gaat, dat die mensen tegemoet komt, dat dat voor iedereen is, voor de gelovigen en de niet-gelovigen of de andersgelovigen, dat die God voor elke mens liefde betekent. Dat is eigenlijk de betekenis van die sacramentsdagen van de processie. De schatkamer van de kathedraal is hier achter het steegje. Dat was zeer interessant. Ik ben erin kwijt geraakt, alhoewel, nou ja, natuurlijk. De kroeg, Taverne Sint-Paul. Daar zitten de schutters.
eigenlijk zijn de schutters van ouds betrokken bij de kerkelijke aangelegenheden. Dus ook bij de processie. En ja, daar hebben ze een vaste rol in, een vast onderdeel. Betrokkenheid bij de kerk, ook bij de wereldlijke overheid. Maar ook als kerkelijke feesten zijn. De schutterie trekt met, is present. En een bepaalde rol in de processie, in deze stoet? Op zich is het de rol wat ook in de 17e eeuwse reglementen staat beschreven. Dat de schutterie de processie met begeleidt, maar ook desnoods met beschermt. En misschien is dat het grootst aangezet. Het aantal protestanten is ook in Oostenrijk vrij gering geweest. Maar het wordt wel degelijk in de zin van de contra-reformatie geboekt van jongens, kom erbij, we hebben het nodig. En al die schutterieën en al die verenigingen ook, die maken die processie op deel uit. Eigenlijk brengt voor dat feest terug naar Luik. We hebben dus zelf bij de bisschop en bij de deken van de Sint-Jacques aangedrongen van ja, wij komen met in de stoet. We weten nog niet hoeveel, een paar honderd schutters, tel maar op ons. En iedereen in de stad vraagt van hey, geuniformeerde, wat doet je hier, wat gaat er gebeuren? La fête Dieu. Sacramentsprocessie. Je krijgt er wel een drukke keel van. Nou, dat moet voor zijn vatten. En dan stijgt de spanning. De 750ste sacramentsprocessie gaat beginnen. Vanuit de Sint-Martinuskerk in een hoger gelegen stadsdeel van Luik. De schutters wachten boete op het eind van de mis. Bij iedere gelegenheid die ze voert uit, wat het exclusiefs is als vandaag. Dan krijgen we aan. Dan zijn we paraat. Hè? Dus, ja. Dat ziet je allebei als iets heel exclusiefs, ook vandaag in Luik. Ja, dat is toch het bijzonders wat ze niet elk jaar metmaakt. En ter gelegenheid van een 750-jarig bestaan is het natuurlijk uniek om mee te maken. En met te lopen ook. Ja, ik kon er nog rijden naar de kerk, mag iedereen weten. Dus alleen ik gewoon heel veel op een betere plaats meer. Ver kunt hier in Luik laten zien wat we in Limburg hebben. Ja. Dat is ook de bedoeling van nog allebei? Ja, natuurlijk. Dat hoort tot ons cultureel erfgoed. De processies zijn heel erg belangrijk voor ons. Zeker voor het schutterswezen. En we zorgen ervoor dat ze dat hier ook weer in Luik misschien wagen eens metmaken. En dat er weer een gevolg krijgt en dat de processies hier ook weer beter kunt worden. Ik ben de enige van ons die vandaag, jawel. Waarom ziet je hier? Vandaag doet dat. Ik denk dat is wel wat voor mij. Als je het noemt en zo, ja. Je moet van alles metmaken. Hè. Je zit voor die als een Luik? Ja, nou, nee, dat niet. We zijn doorgekomen naar een motorrace en zo gaat me al jaren terug. Maar hier in deze kern zijn we een beetje nieuw voor mij allemaal. Ja. En nog processie lopen? Ja, daar ga ik nog met beginnen. Ja. Is dat een hobby? Ja, met die blauwe pak moeten ze samenvullen, heb ik gehoord. Oh, okay. De blauwe bij de blauwe, de groene bij de groene? Ja, zo gaat ja. Dat gaat nu dadelijk komen, ja. Je is voor mijn graad, of niet? Ja? Dus je loopt eigenlijk achter de dingen, allerlei. Achter de kerk. Ja. Ja. Als eerste auto. Ja, militairen. Ja, dus, ja. Dat lukt wel. Hoe lang dat dan? Wat? Sorry, lag het? Ja. Het is nu even wachten. Ja. Hier binnen is net een brief van de post voorgelezen en de post is heel lang, dus dat is een keer langer geduurd. Dus we staan nu te wachten totdat we kunnen vertrekken. De post zit in een brief? Ja. Die volgen het zo bijzonder, 750 jaar sacramentsdagen en die heeft de nuntius, dat is zijn vertegenwoordiger in België, in een brief voor komen lezen. Dus dat is een vrij unicum dat gebeurt. Maar ja, daar hebben we 750 jaar misschien op te wachten dat die schutten van Limburg hier waren. En dan gaat het bergaf. Inmarstempel, richting de binnenstad. Sint Brigida uit Noorbeek voorop. Met complete trommelkorps.
en bisschop Delville van Luuk onder het baldekijn. Met in de stralenmonstrans de hostie, oftewel het Allerheiligste. Inwoners hangen uit de ramen, komen boeten kijken en honderden mensen lopen mee. De aanwezigheid van de Limburgse schuttersdelegatie met in haar midden ook bisschop Wiertz van Remund maakt het geheel af. En als de klanken van de processiemars van Hermenie Sint-Cecilia meer wegklinken in de kleine stadstruitjes van Luuk, heeft de Maasstad voor het eerst in 50 jaar weer een echte stadsprocessie beleefd. En voor de Limburgse schutters zeker de voor één dag terug naar Luuk.